Alle ouden van de leerlingen van het Comenius krijgen van de morgen een mail van de Squalamienskip. Het besluit is net samen naam. Nu het dreigingsniveau om ons heen nog relatief hoog is, hebben we gezegd van laten we nou niet de risico's opzoeken, de mogelijke risico's, maar laten we een aantal weken even de rust in acht nemen en een aantal excursies naar grote evenementen aflasten. Meer nijs dus voor de leerlingen, want de komende weken staan de reisjes op de agenda naar Christmerk in Duitsland. Treije Havo zo naar die in Oldenburg. Ik vind het wel heel jammer, maar wat er momenteel gebeurt, dat vind ik ook wel aan de ene kant wel eng. Ik ben niet bang, ik vind het wel eng en daarom snap ik wel heel goed dat de school het heeft afgelast. Ik snap het ook wel van school, want die wil natuurlijk niet dat er iets met ons gebeurt. Want als er iets gebeurt, dan worden ze er wel op aangekeken. Maar ik zou zelf wel gaan. Ja, maar ben je bang? Nee, ik ben helemaal niet bang, want dan kun je ook niet naar een wedstrijd van Heerenveen bijvoorbeeld. Of naar een wedstrijd van Cambuur, dat maakt niks uit, maar dan kun je daar ook niet heen. Maar is het net Tajaan on terreur? Nee, het is niet angst. Ik zou morgen in de bus stappen naar Bremen, bij wijze van spreken. Maar het is een inschatting als je met zoveel leerlingen, en dan hebben we het ook vele honderden, naar het buitenland gaat, naar een groot evenement. Waarvan nu her en der in het buitenland eigenlijk wordt gezegd van grote evenementen, dat zijn mogelijke risicoplaatsen. Nou, dan moet je als schoolleiding zeggen van hoeveel teleurstelling dit ook mogelijk zal opleveren. We gaan het gewoon niet doen. De band van het Comenius maakt er nou gewoon naar squallen. Er wordt nog zocht naar een leuk alternatief. Maar ja, dat wordt geen Christmerk in Duitsland. Ik had plaatjes gezien en het was wel een hele mooie kerstmarkt. Dus ik had wel zin om daarheen. Maar als ze iets vervangend kunnen vinden wat ook leuk is, vind ik het ook wel prima. De meeste middelbare squallen in Friesland nemen geen maatregels vanwege een verhegen terreurdreiging. Squalamienskip Zevenwolden had extra visite aan een Christmerk op het programma staan. Die gaat gewoon terug. De squallen staat het advies van de oorhiet op te volgen.